Ja, laat me het parlement groeten, ook uw voorzitter. En laat me beginnen met dat we belangrijke wetten hebben die in behandeling zijn in uw parlement. Wetten die in december zijn ingediend en nu al op de agenda zijn en onder uw hamer zijn. Terwijl grote delen in de samenleving kampen met een armoedig bestaan, nadenken hoe ze het hoofd boven water kunnen houden. We hebben kosten van levensonderhoud die met de dag stijgen. Personen die huis zoeken. Mensen die kampen met mentale gezondheidszorg. Mensen die slachtoffer worden van criminaliteit, overvallen en berovingen. Problemen in het onderwijs. Problemen in de gezondheidszorg. Griep en chikungunya. Maar ook luchtverkeersleiders die niet aanwezig zijn. Of ook problemen in het onderwijs. En deze problemen zijn bijzonder belangrijk. Mijn vraag is aan de regering. Terwijl deze problemen zich aandienen, zitten we hier in het parlement te discussiëren over problemen binnen de rechterlijke macht. Zijn de problemen binnen de rechterlijke macht de grootste problemen waarmee deze samenleving zit? En als dat zo is, waar passen deze wetten in de prioriteitsstelling van de regering zelf? Ik meende te horen dat men in de campagne beloofd had armoedebestrijding. Hoe zullen deze wetten de kosten van levensonderhoud van burgers, maar ook het armoedevraagstuk, het economisch probleem oplossen? Tweede vraag die ik heb aan de regering is: staat de regering achter deze wetten? Want het zijn initiatiefwetten die ingediend zijn door DNA-leden. Maar uiteindelijk, wanneer het goedgekeurd is, zal de regering het moeten uitvoeren. Staat de regering achter deze wetten? Staat de minister van Justitie en Politie achter deze wetten? En is de minister van Justitie en van Politie van oordeel dat met de aangedragen instelling van de instituten inderdaad de grootste problemen bij de rechterlijke macht opgelost worden? In elk geval geven deze wetten aan waar de prioriteiten van de regering liggen en niet de noden van het volk. Maar stel, meneer de voorzitter, dat de problemen bij de rechterlijke macht de ergste problemen zijn, de grootste zijn. En dat we met spoed inderdaad een bijdrage moeten leveren aan de oplossing van die problemen. Dan moeten we inderdaad minimaal weten wat die problemen zijn. Wat zijn die problemen bij de rechterlijke macht? Wat zijn de problemen bij het OM? En je zou moeten weten, hoe groot is het probleem? Welke ongewenste situatie wil men veranderen? En wat wil men concreet bereiken? Mijn vraag is daarom, is er een gedegen probleemanalyse gemaakt? Is er een analyse gemaakt van oorzaken? Of zijn deze voorstellen gebaseerd op emotionele aannames, of prestige, of rancune, of andere niet-rationele argumenten, in plaats van evidence-based, goed onderbouwd, aantoonbare noodzakelijkheid en uitvoerbaarheid? Ik heb geen van deze zaken aangetroffen in de initiatiefwetten, maar ook in het onderzoek dat de commissie heeft verricht, heb ik niet. En ik moet de commissie inderdaad complimenteren voor de vele mensen die ze geconsulteerd hebben, de vele stakeholders die ze hebben gesproken, dat zij inderdaad hun inzichten hebben gegeven. Maar een gedegen probleemanalyse, een gedegen analyse van oorzaken heb ik niet in de stukken kunnen vinden.
En dat vergroot bij mij zeker de indruk, voorzitter, van zijn er andere argumenten? Zijn er politieke of andere argumenten die versterkt zijn of die inderdaad ten grondslag liggen? Welk doel dient men met deze initiatievenwetten? Is het een politiek doel? En als ik de historie kijk van zeker een deel van de regering of een deel van de partijen die in de regering zitten, dan wordt dat gevoel versterkt. Omdat, en dat meen ik niet om onaangenaam te zijn, maar het is gewoon de historie is daar. Zeker zijn er twee zaken die een NDP-regering altijd doet. En dat is het moment dat ze aan de macht zijn, lenen. En die wet hebben we inmiddels al goedgekeurd in het parlement. Wijziging van de wet op de staatsschuld. En die lening is ook al gesloten. En het tweede is proberen grip te krijgen op de rechterlijke macht. En de historie is daar getuige, voorzitter. 1980, de democratie en rechtsstaat is omvergeworpen. Instellen van bijzonder gerechtshof. 1998 eigen PG en het benoemen van een nieuw hofpresident. 2016 de amnestiewet en intenties om de PG te ontslaan. En nu 2026 een college van PG's en Hogere Raad. En Hoge Raad, cassatierechtspraak. Mijn vraag is dan ook, wanneer men inderdaad serieus bezig is om structuur te creëren, om de rechterlijke macht te herstructureren, het OM te versterken, waarom men dan niet die zorgvuldigheid van breed draagvlak, noodzaak, gedegen probleemanalyse en een analyse van de oorzaken heeft gemaakt, dat ons geruststelt om inderdaad ik probeer de punten te zoeken wanneer die regel eindigt. Te geloven. Ja. We hebben een punt van orde en ik wil u niet graag onderbreken hoor. Maar u heeft een punt van orde. Ja, wat is u voor de voorstel? Ja. Voorzitter, we zijn hier om 4 belangrijke wetten te behandelen. En dan komt er een lid daar staan om uit te leggen, te vergelijken wat de NDP-regering doet, wat de andere. Die dingen hebben niets te maken met die wetten. Wat de NDP-regering doet, lenen, wat heeft lenen hiermee te maken? Wat heeft lenen te maken met deze 4 wetten? Laten we die wetten behandelen, we moeten naar huis gaan. Misschien u niet, maar wij hebben dingen om thuis te doen. Misschien komt u hier om hier te slapen, maar wij niet. Ja. Ja, geachte, u heeft een ordevoorstel? Ja, geachte lid Vreesam. Wordt dat ondersteund? Voorzitter, wanneer we praten over orde is één belangrijk ding dat we zuiver moeten zijn, voorzitter. Want, voorzitter, ik ga niet toestaan dat de regering of de NDP een blaam krijgt, voorzitter, voor zaken die niet waar zijn, voorzitter. En ik ga u zeggen, artikel 4 van het reglement op de inrichting van de samenstelling op de Surinaamse rechterlijke macht. Weet u hoe dat artikel werd misbruikt door de vorige president? Weet u hoe dat artikel werd misbruikt, mevrouw? Ik kan heel veel vertellen daarover. Waar de bevelen van de president naar de PG toe. Voorzitter, dus laten we niet beginnen over het signatuur die de vorige regering 2020-25 helemaal oranje werd gekleurd, voorzitter. Corruptieve zaken onder de mat werden geschoven, voorzitter. Mijn brieven liggen daar. Oké, ik vraag de spreker om bij het punt te blijven. Toch? Als u partij wil bespreken. En ik luister naar u, want ik wachtte. Wanneer gaat u onderbouwen wat u zegt? Want als u een beschuldiging doet richting een partij hier, in een hele verregaande suggerering, grip krijgen op de rechterlijke macht,
Terwijl de vorige president hier zegt, ik geef opdracht aan het Openbaar Ministerie. Die bleek dan waarschijnlijk al grip te hebben. En niet proberen grip te krijgen. Die heeft eigenlijk geuit dat hij al grip had. Dus ik vraag u, als u feitelijke dingen u zegt, u gaat listen, ik luister naar u. Ik vraag u geen beschuldigingen te uiten, toch? Geen zaken te noemen die u niet kunt en terug te gaan naar het punt van de discussie. Er is een debat, houdt u aan dat punt. Andere zaken die afleiden en de hele zaal hier plotseling kerstlicht gaan aanmaken, gaan geen bijdrage leveren. Ik vraag u terug te gaan naar het punt. Ik waarschuw u als u dat gaat misbruiken. Punt van orde wordt dat, ja. Voorzitter, wij misbruiken nooit een punt van orde. Voorzitter. Nee. Voorzitter, ja, ik ga dat ordevoorstel doen. Voorzitter, ik vraag u om zich inderdaad te houden aan de orde van het parlement. U vraagt mij om te houden aan de orde van het parlement. Ik onderhoud de orde. Met andere woorden, als u afwijkt van het punt en u gaat afdwalen, zover dat u suggereringen, aanwijzingen, beschuldigingen gaat uiten die de hele zaal gaat betrekken, dan ga ik u terugroepen tot de orde. En dat heb ik gedaan. Ik heb nog geluisterd naar het lid, hè. Nadat het lid beschuldigt, heb ik geduldig geluisterd. Gaat het lid goed onderbouwen. En het lid heeft zaken genoemd die voor elke andere partij genoemd kunnen worden. Er zijn genoeg momenten in de geschiedenis waar er misbruik gemaakt is. Zouden we kunnen zeggen, gebruik gemaakt is. Ik heb een voorbeeld van de vorige president. Dus ik vraag dat niet te doen. U gaat een onnodig debat dat buiten het punt gaat. Gaat u terug naar de discussie van de dag. Graag. We gaan terug naar de spreker. We gaan niet meer op dit punt terugkomen. Graag terug naar de spreker. Dank u wel, voorzitter. Voorzitter, ik ben deze selectieve verontwaardiging al gewend in het parlement. Ik heb u net gezegd. En de selectieve Behandelt insinuaties u het ben ik punt. ook gewend. Behandelt u het punt Ik behandel de agenda. wet. En mijn De wet. vraag is... En niet inderdaad- politieke geschiedenis komen leren voor 87 en u noemt de NDP. absoluut We bestond niet voor de Absoluut 87. niet. Ik heb, voorzitter, ik heb netjes onderbouwd wat ik heb gesteld. Nee. En ik heb gevraagd, als een initiatiefwet niet gemotiveerd is in voldoende mate, Ja. er geen goede probleemanalyse Ja. is, dan biedt dat ruimte, zeker in een politieke context, Ja. waarin we zijn voor inderdaad gevoelsmatigheden. En dat is mijn punt wat ik nog steeds... En u het bent is een valide 3 tot punt. 4 Maar minuten goed, bezig ik wil geweest. doorgaan met mijn redenvoering, voorzitter. Bezig als u me geweest ruimte geeft. om een punt buiten de discussie te behandelen. Grip op de rechterlijke macht en u bent een listing aan het maken en hier iedereen aan het mee te betrekken in uw discussie. Ik vraag u de wet te behandelen. Dus gaat u terug naar de wet. Bovendien, Gaat u terug. Bovendien, die zorg is niet alleen bij mij, die zorg is breed in de samenleving. Maar goed, de vraag die ik hier... De spreker rustig laten afronden. Ja, voorzitter, het instellen van nieuwe instituten, zoals een college van procureurs-generaals en cassatierechtspraak, zijn... Voorzitter, het instellen van nieuwe instituties, zoals een college van PG. Nu begint u storend te worden. En cassatierechtspraak. Voorzitter, mag ik?
Kunt u de 1 orde minuut herstellen, en u komt hier voorzitter? naar de tafel. Korte schorsing. Oké.